Tegenstanders. Ja, dit doet hij goed. De toersemeter van Itzhak de Laat. Hij heet Ad de Laat. Volgt de wedstrijd in grote spanning. Ja, en nou zit hij zijn aanval op. Zie het. Come on! Oh, yes, yes, hij gaat hem halen. Wauw! Jongen, geweldig. Geweldig. Oh, jee. Super. Oh, jongen. Wat super gereden, jongen. Super. Wauw. Wat een actie had hij. Ha, super. Itzhak wint de race en is terug naar de kwartfinales. Dat hij het Ad Samai libbert is al van doet Itzhak zijn eerste wedstrijd naar hier. Hier filmt er Itzhak doet er 10 hier weer. Nou, dat was voor mij eigenlijk al toen hij 1 of 2 was, dat ik wel wist van, nou ja, hij gaat iets aan sport doen. Wat het dan voor sport zou zijn, dat was op dat moment nog niet duidelijk. Maar Itzhak was gewoon een heel bewegelijk kind en had heel veel energie. Ja, dus vanaf baby zijn we altijd, hij moest gewoon naar buiten, want anders knalde hij tegen een muur omhoog. Ja, zie je? Komt hij heel mooi. En nu, ja, wat een weergeloze actie, Itzhak. Geweldig. Super, super. Super spannend, super enerverend. Dus moet er nog een beetje van bij komen, eerlijk gezegd. Maar ja, het was een hele moeilijke rit. Maar na de individuele race volgt de aflossing. En dan gaat het net goed bij het Nederlands short track team. Come on! Nee, gaat niet meer lukken. Jawel! Oh nee, penalty. Penalty, oh my gosh. Anders gemoeten. Dit had anders gemoeten. Ongelooflijk jammer. Omdat ze hebben het team ervoor om Olympisch kampioen te kunnen worden. En dat gaat nu niet werken. Dus die deceptie is enorm, echt.